indienen voor het tijdelijk noodfonds energie. Ja, dat kun je nog één dag doen. Dat kon de afgelopen tijd. Er zijn genoeg geschrijnende verhalen voorbijgekomen de afgelopen maanden van mensen die hun energierekening niet meer konden betalen. Begin februari kwamen energiebedrijven en organisaties daarom met het tijdelijk noodfonds energie. Mensen die rond het sociaal minimum verdienen, die kunnen daarmee extra financiële hulp krijgen. Nou, er zijn inmiddels al tienduizenden mensen geholpen door dat fonds. Maar nou, mocht u dat toch ook nog zwaar vinden en u nog niet hebben aangemeld, dat kan nog tot morgen, 12 uur, daarna niet meer. Dus nog een laatste oproep van de kwartiermakers. Nou, wij denken dat er toch nog een grote groep mensen is die in aanmerking kan komen, maar nog geen aanvraag heeft gedaan. Want we zien eigenlijk de afgelopen dagen, de afgelopen week, zulke grote aantallen, vaak boven de 8000, 9000 per dag, dat ik denk dat er daarachter ook nog een groep zit van mensen die om wat voor reden dan ook nog geen aanvraag hebben gedaan. Heb je een laag inkomen en een hoge energierekening over de maanden oktober tot en met maart, dan kan het zo zijn dat je ook steun kan krijgen. En dat kan gaan om honderden euro's per maand. Zelf zou ik het heel fijn vinden als het nog wat langer open bleef, zodat we meer mensen kunnen helpen. Maar daar heeft het ministerie tot nu toe geen toestemming voor gegeven. Vandaar ook mijn oproep. Kom voor 12 uur op vrijdag met je aanvraag. Dan kunnen we die zeker nog behandelen. Nou, voor meer informatie of dat u überhaupt aan de voorwaarden voldoet, kunt u terecht op de site hieronder noodfondsenergie.nl.